was bezig met een anti-apartheidsfilm. Zijn vrouw wilde, Amy Irving, dus zijn eerste vrouw, wilde graag de rol van de verpleegster spelen. Nou, dat ging niet zo gemakkelijk, omdat we hadden geen acteur. En toen heb ik Sting gevraagd. Sting die wilde niet graag met Amy Irving werken. Die vond dat een vervelende vrouw. Toen deed Spielberg die bood ons een miljoen aan als ik de Amy Irving zouden nemen. En u heeft dat niet genomen? Nee. Het was zo dat ik haar niet wou hebben omdat zij zwanger was en zij wilde aborteren als ze de rol kreeg. En dat vond ik geen reden. En daar was Spielberg het mee eens? Hij wist het niet, volgens mij. Hij wist niet dat ze had tegen mij zei van, als ik de rol krijg, dan aborteer ik wel.